ik dacht even van, nou zien we uitgeprold, maar nee, maar ik heb namelijk, ik heb 2 duikers bij me. Oh ja? Ja, dit zien allebei duikers. Oh. Dus Mitch en Maurice hebben zojuist toen jij dat zei de oren gespitst. Jij hebt elkaar leren kennen bij het duiken. Ja. Ja. Nou is het lastig voor een vonk om onder water over te springen. Nou, toevallig heb ik dat uit mijn duikbuksen doorgekeken en er stond in, dat zo schieten op was allemaal zuus onder water. En er stond in ruzie. Ook dat kan onder water. Dus. Ja. Maar het liet me sterk dat je. Maar vertel even, hoe is dat gegaan dan? Hoe kom je elkaar dan tegen bij duiken? Nee, Ja, via de duikvereniging. Via de We waren in Venlo bij de duikvereniging, bij Thetis. En daar hebben we de opleiding allebei gedaan. Daar hebben we ons leren kennen. En ja, kort daarna zien we ook verhoest. Nou, we hebben toen een tijd in Brabant gewoond. En daarna nog in het buitenland. Maar we hebben wel heel veel gedoken in die jaren. Ja, ik denk dat we 20, 24 jaar lang gedoken hebben. En hoeveel expedities worden dat dan per jaar? Nou, we gingen wekelijks. Elke week sowieso. Ja, Want voor ons was het koudwater het mooiste. Dus we gingen elke weekend richting Zeeland om een duikje te maken. Dan is natuurlijk de vraag voor veel mensen die zitten te kijken van waarom een voorliefde voor koud water? En dat is ik bedoel, in tropisch water werd ze ongeveer wel. Dan weet ze precies wat ze tegenkomen. De zuizen van meters en de kaldere wateren is altijd een verrassing. En dan hebben we ook hele leuke dingen gezien. We hebben echt hele leuke dingen gezien, ja. Zoals? Dus, nou ja, het zal heel veel mensen weinig zeggen, maar de meeste dingen zijn heel klein. Een kleine naakslagje van maar een paar millimeter. En daar hebben we dingen gefotografeerd ook in die jaren die toen nog tijd eigenlijk nog gar niet bekend waren van de kust. En dat, of zo goed als zoet gestorven waren. Goed gestorven. Ja, En dus. we hebben heel veel leuke dingen gezien. Ja. Is dat dan ook zo wat ze tegenwoordig hebben met waarneming.nl, dat ze dat ook veel dingen onder water kunnen doen? Daar kunnen ze ook Daar onder kunnen ze water ook dingen onder aan water doen. doen. Maar we hebben een eigen website waarin we laten zien wat we allemaal tegenkomen. Vertel. Natuurlijkmooi.net. Natuurlijkmooi.net. Ja. Dus daarin staan alle dingen die we fotograferen. Dus het is begonnen met onder water. We zien toen op een gegeven moment, toen we in het buitenland woonden, zien er vlinders bij gekomen, libellen, kevers. En toen tegenwoordig ook planten en spinnen. Dus het groeit allemaal een beetje. Ja. Het is een hele breed interesseveld wat we hebben. Wat was dan de mooiste trip? Was dat de mooiste duikervaring? Was dat ook in koud water? Dat was mijn allereerste, nou de mooiste, de spannendste, was mijn allereerste Oesterschelde duik. Dus de moes op struiming en ik was totaal onervaren. Ik mocht eigenlijk dat nog niet, maar ik had een goede begeleider. Alleen had hij dat advies gegeven, de moest niet te snel naar boven gaan als ze elkaar kwijtraakten. Dus op een gegeven moment, ik zag die flipper steeds verder weggaan en ik zag hem niet meer. Dus ik heb een hele tijd nog met mijn schienwerper rondgeschenen in de hoop dat het druk was. En uiteindelijk nog een paar meter doorgezwommen en toen dacht ik van nou moet ik toch maar eens naar boven gaan. Toen blikte ik bijna in Engeland zo de kant van de Zeeuwse waterwassers zwaaien. Dus dat was wel de leukste duik. Ja, en direct ook de spannendste. Ja. Maar het is allemaal goed afgelopen. Ja, dat is allemaal weg. Je moest gewoon niet te snel paniekerig worden en denken van... Gezond verstand gewoon. Ja. En niet proberen sterker te zien als water. Bestruimingsduiken is dat zo. Dat is gewoon meelopen. Het is gewoon verstand goed en als er te veel strumingstijd dan ga je ze eruit. En als ze er niet tegenin kunnen, dan dat ze zich wegzetten en dan kunnen ze maar 100 meter verder eruit. Dat is een beetje wat ze dan door al die duiken wel is. En vooral niet in paniek raken. Nee. Word je nog, want net zei je aan het begin van ja, af en toe wordt ze nog wel eens verrast, ook zo met de lens. Ja.
de vleesetende plant, die zie je eigenlijk niet verwachts. Orchideeën die hier veel zitten. Ja. Maar goed, je er zo nog ook wel op uit, nooit je eenmaal hier in het paradijs We woont. gaan nog geregeld een keer richting Drenthe of De Eifel. de Eifel of de Zeeland is nog steeds favoriet. Ook duiken niet meer, maar ook daar zie je heel veel leuke dingen tussen. Maar het is wel minder geworden nu we hier zitten. We hoeven niet meer zoveel. Dus, Gewoon niet meer op vakantie. ja, ik zeg altijd van, nou, we blijven heel veel mensen op vakantie gewoon, dus om Zwitser. Ja. Heb je een favoriet plekje? Want de zee, zowat bij jou op den Durpel. Ja. Maar waar schuit je het liefste naartoe? Ik vertelde net tegen collega Maurice dat we hier vlak bij de Wittenberg zitten. Wat Ja. natuurlijk ook Door Wittenberg komen we ook wel. Ja. Ja, Dit is eigenlijk ons vaste dit is ronde vaste Ravenvennen, ronde. dus van Hoezoet heen naartoe en dan terug. Dan gaan ze links of rechts doen. Dat is een beetje het standaard rondje. En op de Hamert, Stalberg onder aan de Maas, de lange strook, daar lopen we regelmatig. De Hamert Dus zelf. ook leuke dingen. Dus, Is natuurfotografie ook een kwestie van leren kijken? ja. Ja, dat sowieso. Ik bedoel, Ja. ons altijd. We hebben vroeger, toen we die duiken ook, toen gingen we met de club wel eens naar Zeeland en dan waren die mensen die al jaren doken, die gingen erin en dan voem en weer terug en dan en kreeg gezien. Terwijl We hadden het er al voor. We hadden het ook analoog. geval met dingen die als ze dan vroeg, weet zich wat het is, nou, dat wisten ze niet, dat waren onbekend. We hadden toen nog een keer, gaan ze aan het begin van ons fotografie gebeuren, hebben ze een cursus onderwaterbiologie gedaan. Dat wordt gegeven door Groninger studenten en biologen. En dan kregen ze een opdracht, de grevelingen in een ondiep stuk, 3-4 meter diep, een vierkante meter afzetten en kijken wat er allemaal te zien is. En op een gegeven moment, we waren met z'n drieën, we hadden gewoon zo'n liesje hadden we gewoon vol, 1 vierkante meter. Maar ja, de meesten die lopen eroverheen, dat is ondiep stuk en dan zoeken ze dieper op. Ja, wie dieper ze gaat, wie minder ze zuus. Dat is gewoon leren kijken, ja. Ja, wat doen dat leren. Ja. Dat is hier ook. Als je goed kijkt, dan kun je altijd wel leuke en aparte dingen tegen. En altijd met respect voor de natuur. Ja, Ja. tuurlijk. Zo Dus min mogelijk alles plat we lopen lopen. wel boeten de paden, maar we weten wel waar het kan en waar ze op kan gaan stonden en waar niet. Voetjes neerzetten. En, Ja. en niet het zaakje op de kop zetten en beunkjes en planten knakken En iets overal met te de vingertjes fotograferen. van haar blijven. Ik bedoel, ik kan zo'n beetje omdraaien voor te fotograferen, maar niks in de test steken en gewoon lekker laten zitten voor het zit. Ja. Ja. Net als kleinkindjes, kijken Ja. maar niet aankomen. Ja, Ja. ja, zoiets. Ja, dat is zoals ik zei, bijna alle foto's die we erop hebben staan, ja, dat is gewoon een beetje wie we net tegenkomen. En duiksuus op bepaalde natuursites, dat ze zo'n beestje verzamelen en dan toes in de keulkast zitten dat er naar onder keult en dan zetten ze hem op een slijblad of iets neer, waar ze hem fijn kunnen Ja. fotograferen. Nou, dat is iets wat we niet doen. Het is nog net niet met het jachtgeweer op de kop van de Nee. leeuw gaan staan, zo van kijk mij hier. Nee. Zo. Heb je, wie bewaart je dat allemaal? Want dat moeten duizenden en duizenden en duizenden en duizenden foto's zien. Ja, we hebben het zelf een harde schief en waar alles op staat. Dat is een twee, die zijn dan gespiegeld en nog een kopie wat we weg hebben gelegd voor het geval Ja. door wat mee gebeurt. Ja, dat is inderdaad. Ja. En dan hebben we catalogiseren dat gewoon allemaal, alles wordt op naam gebracht en in desbetreffende folders weggezet, zodat we het ook kunnen vinden. Dan hebben we een Excel-lijst waar gewoon alles op staat, alle soorten waar we foto's van hebben. En door selecteren we dan voor wat we gewoon op de site gaan zetten. Mag ik dat zeggen dat ik dit best wel opvallend vind? Dat de meeste natuurfotografen zien sowieso mannen. Ja. Dus vrouwen zien in de minderheid. Maar jij doet het ook nog eens samen. En volgens mij Ja. ook nog net zo fanatiek. Ja. Ja. Hoeveel stellen ziet jij in al die jaren tegengekomen? Nou, die dat... Toch niet. wel.
Ja, We zien niet zo heel veel stellen, maar de merkt wel dat het meer wordt. Ook voor vrouwen ja, dat ze gezellig... het is ook licht drempeliger geworden nu met de digitale fotografie. Hè. Wie het analoog was, waar het zocht je bijna geen vrouwen in het gans onderwater gebeuren. Ik ken er voor gelukkig toen maar eentje, hè, Marion Haarsma. Maar dat is tegenwoordig wel hard aan het veranderen. Dus, ja, het is ook niet meer zo duur in ieder geval een redelijke camera te kopen waar ze praktisch alles mee kan doen. Maar een goede mobiele telefoon met een groothoeklens en een macro lens erop, dat is niks voor op? Nee. Nee, we hebben het geprobeerd, maar